Als je vandaag leeft en morgen niet voor lief neemt, dan word je een leven lang iedere ochtend opnieuw voor het eerst gekust. Lieve Raymond en Shaila, van harte welkom op jullie trouwdag. Dat het er nog een keer van mocht komen, na 12,5 jaar. Lieve Raymond, wie had nou 12,5 jaar geleden bedacht dat wij hier vandaag samen met al deze mooie mensen om ons heen de liefde zouden vieren? Je luistert en begrijpt me als geen ander. Vaak hebben we aan één woord of één blik zelfs al genoeg. Lieve Ray, ik vind jou zo'n mooi mens. Ik bewonder je om wie je bent en wie je bent geworden. I like me better when I'm with you. En ik weet dat dit pas het begin is. We gaan nog zoveel awesome dingen ervaren en doen. Jij bent, zoals ik dat zeg, the spice to my life. En wat heb ik zin in die toekomst? Samen. Ja. Ja. Yeah. Doe alsof je niet getrouwd bent. En dat het nog moet gebeuren. Weet je wel, ik denk dat het de sfeer wat fleurig openhoudt. En dat is mijn wens voor de toekomst, dat jullie eeuwig bij elkaar blijven en verbonden zijn. En het met deze mensen kunnen delen, blijven delen. Daar hou ik het bij. En ik wens jullie dan ook de allermooiste en de beste toekomst mogelijk.
wat ben ik trots. Zo ongelooflijk trots op ons. Op hoe sterk onze band is. Hoe goed we kunnen communiceren. En hoe we elkaar in ons waarde laten. En lekker ons eigen ding laten doen. Lieve Raymond, ik hoop dat je voor altijd mijn Ray blijft. Ik hou van je. Je bent mijn lievelingsmens. En ik hoop dat we samen gezond gelukkig oud mogen worden.